Of het nou gaat om korfbal, Goed zo. Hey, mooi goal. voetbal Bijhouden, bijhouden. En de andere kant. Ja, dat is het. Klasse, kerel. of zwemmen. Bob, jij zegt klaar af. Ja, op de plaatsen. Klaar, op. Ik had nog zo gezegd geen bommetje. Alle trainers binnen het Rijswol Oeringis. Werkje maar geen spotters is een feestje. Geweldig. Ik doe het nou sinds 1993, dus ja, ik ben ermee verweven, zeg maar. Wat maakt het leuk? Ja, de sfeer, de beleving van de jongens. Nou, ik kan ze ook nog wel dingen eens aanleren. Gewoon, het is een heel leuke, die groep die ik heb, heel sociaal. Hoe ben je eigenlijk bij Talana gekomen? Nou, dat is heel wat hier in Verlien. Een van de memmen van de sporters, die vregen mij, toen ik bij de zwemclub weer en bij het zwembad, komst erbij. Ik zei, gehandicapten, dat is niks voor mij. Als ik zie hier op het drachtje, dan draai ik mezelf in de spiegel van een winkel en dan wil ik niks met de maatje hebben. Nou, shit nou eens. 42 jaar later. 42 jaar later, doe ik dit werk al 42 jaar. En wat maakt het dan Grandioos. 42 jaar lang leuk? Gewoon, de mensen zijn leuk. Ze zijn vrijblijvend, ze zijn spontaan. Heel vaak leidt ze vinden het zwemmen leuk. En ik vind zwemmen dus dan ik leuk, want dat brengen ze op mij oer. Hoe belangrijk is dat nou, dat G-sport? Het is voor deze ploeg bijzonder belangrijk. Nou, hoe merk je dat om? Zij integreren in een vereniging. Ze doen van allerhande dingen ik maai binnen de vereniging. Ze binnen als team functioneren ze geweldig goed. Alle jidjes worden maal gevierd. Ze hebben feestjes maal koor. En wij doen onder andere ik met dit team een prokkelactiviteit. Dat is een prikkel dat samenwerking met mensen zonder beperking en mensen met een beperking binnen een vereniging. En dat werkt ik heel goed. Dan maken ze mij trainen met de selectie van Oertep en van Kwik Ordegeer. En dan spelen ze een wedstrijd onderling, gemengd. Dus maar de selectiespelers van beide verenigingen spelen ze mij. Maar kritisch ben ik. Zoals het voetbal bij Gelieks. Heerenveense Boys had namelijk als enige in Friesland een G-sport overtal. Nou, ik vind zelf niet zo goed, want wij zijn de enige club, vooral voor volwassenen, die voetbal spelen op het veld. Ik zou veel liever zien dat er nog meer teams gecreëerd worden. Hoe moet je dat bewerkstelligen? Hoe krijg je dat van elkaar? Ja, de KNVB is er al heel vaak mee bezig geweest, maar bij de verenigingen komt het niet echt van de grond. Dus ja, ik zou het eigenlijk niet weten. Het zenuwcentrum van de Special Olympics is op het Heerenveen. Daar wil ik alles in de werk zetten om er een mooi evenement van te maken. Welkom in het zenuwcentrum van Special Olympics Friesland. Dit zijn onze partners en we gaan nu naar de kantoren. Hier werken ongeveer 25 mensen. Hier zitten er 3. Met name Team Sport zit hier. In de hoek Marco en hier Annette. Dan gaan we naar het middelste kantoor. Dit is eigenlijk onze administratieve ondersteuning. Met links Remco en rechts Ilse. En dan gaan we naar het Team Sport. En die hebben natuurlijk het grootste kantoor. In de hoek zit Gijs, onze communicatieve ondersteuning. En Anna, onze administratieve ondersteuning. Het is een fenomeen wat oorspronkelijk uit Amerika komt. De zus van president Kennedy die is ermee begonnen. Die organiseerde in het verleden zomerkampen. Dat fenomeen is gaan groeien en dat is internationaal gaan. En momenteel binnen meer dan 200 landen bij aansloten. Waaronder dus Nederland.